Hier in de kantine van het huis van de gemeente. Het ruikt hier ontzettend lekker, moet ik zeggen. Het ruikt hier echt al naar soep. We gaan eventjes kijken. Leerlingen van de Agora school, die zijn eraan bezig. En die zijn een soep aan het maken voor de mensen die zo meteen te gast zijn. En we gaan heel even kijken hoe het hier gaat aan deze kant. Wat gaat nu de soep in? Kruidenpasta. Kruidenpasta. Wat voor soep gaat het worden? Een goulashsoep, groentesoep. Oh, je maakt van 2 soepen maak je leensoep. Ja. En lukt dat een beetje? Ja, best wel. Ik heb gehoord dat jullie ervaring hebben met soep maken. Ja, wel een beetje. Vorige week nog gedaan. Ja, ik niet, maar anderen wel. Jullie hebben vorige week nog soep gemaakt, hè? School. En hoe ging dat? Ja, dat was dan met de moeder van school, maar dat ging op zich wel goed. Maar dat was een ander soort soep. Welke soep was dat? Dat was tomatensoep. Jullie maken nu een soep voor de mensen van Kruis en Capelle. Kunnen we wel alvast verklappen. Vind je het leuk om voor iemand anders een soep te maken? Ja, van die mensen die doen dan vrijwilligerswerk, dus dat vind ik dan kunnen dan ook wel daarvoor beloond worden. Ja, dus nu is de soep die is aan het pruttelen en we gaan zo meteen kijken of het allemaal lukt en of het smaakt. We gaan een stapje maken van de vrijwilligers van Vincent de Paul naar de vrijwilligers van Capelle en Kruis. Want de soep is hier inmiddels ingeschonken. Dat is een fantastische combinatie geworden van goulashsoep en groentesoep. We gaan zo meteen even kijken of het allemaal gelukt is. Maar hierachter zijn ze inmiddels al binnengekomen, de heren en dames van Kruisen en Capelle, die volgens mij al zo'n beetje de hele ochtend druk bezig zijn geweest om alles weer te onderhouden, of niet? Ja, absoluut. We gaan iedere vrijdagmorgen zijn we van plan om wat uit te voeren. En dat doen we ook zelfs in deze kou. Dus, alleen is het bij onze werkplaats geweest. Oh, dus jullie hebben lekker binnen gezeten? Nou, lekker binnen, maar in ieder geval binnen. Dat in ieder geval. Nu er weer even lekker opwarmen hier in het gemeentehuis. Er is soep voor jullie gemaakt? Ja, dat kregen we te horen. En ja, ik heb ze allemaal voor de gek moeten houden. Want, dat was niet zo moeilijk natuurlijk. Dat was gelukkig niet moeilijk met de smoes die ik kon verzinnen. Dus, en daarom zitten we hier. Wat was de smoes? De smoes was dat we geïnterviewd werden door Omroep PNM in verband met het 40-jarig bestaan van de Heemkundevereniging volgend jaar en 20 jaar bestaan van de werkgroep Kruis en Capelle. Kijk, dus jullie zijn al 20 jaar bezig om alles een beetje... Nou, wij dus niet, maar onze voorgangers uiteraard. Okay. En wat is er vandaag allemaal in de werkplaats gebeurd? We hebben opgeruimd, want volgende week hebben we een kerstbijeenkomst met onze groep. We hebben gezorgd dat er materialen besteld konden worden bij een bedrijf. We hebben hekwerken in orde gemaakt die nog op maat gemaakt moesten worden. Ja, en geschilderd, want er ligt een corpus dat in een hele oude staat gebracht moet worden via de schildertechniek. En dat is vanmorgen gebeurd. En, onze container opgeruimd. Dus alles is weer opgeruimd en klaar voor de kerstmis? Ja, absoluut. Kijk, dus jullie hebben wel een soepje verdiend? Vraag het maar aan, zou ik zeggen. Ja, ze zien er wel een beetje hongerig en koud uit en zo. Dus we gaan heel even kijken of het ook gelukt is met de soep van de leerlingen van Agora. Want dan gaan ze die natuurlijk netjes brengen. Is het gelukt met de soep? Als het goed is wel. Heb je geproefd? Ja. En wat smaakte die na? Ja, toch wel een beetje de bouillon van de groentesoep, maar toch wel de kruiden en zo van de goulashsoep. Het is een onverwachts grandioze combinatie. Ja, dat hoop ik wel. Hebben jullie de soep ook al een naam gegeven? Nee, ik nog niet tenminste. Als die lekker is, dan stel ik voor dat het de Agora soep wordt. Ja, ik vind het goed. Nou kijk, we gaan hem uitschenken. Jullie mogen ze gaan brengen naar de heren en dames. En dan gaan de leerlingen die netjes de soep gaan brengen. En dan wordt hier intussen het restaurant van het gemeentehuis... gaan ze genieten van een lekker kopje Agora soep. Maar wat voor soep kregen we? Ja, combinatie van groente en goulash. Groente en goulash. Nou, dat is fantastisch. Bijna. Nou, is het eten, denk ik. De groenten zelf gemaakt. En jullie hebben dat mogen kiezen om te doen? Of, Nee. Ja, dan mochten we van het schooltje. Ah. Dankjewel. Zo, dan again. Dat was proeven. Ja.
Dat is wel schoon dat ze dat doen. Ja, volgens mij hebben we al voldoende, hè? Een stukje 3, 2, 4, 6. Nee, er komt er nog eentje. Hè? Ik wil zeggen, er zit hier eentje. Zet hier meneer. Zullen we een aanspraak maken dat we de volgende week weer terugkomen? Dankjewel. Oh nee, volgende week kennen we niet, voor de andere week. Nee, dat kunnen we ook niet.